Het lijkt erop dat de paniek is toegeslagen bij Talpa Radio nu de luistercijfers van Radio 538 maar blijven inzakken. Na het ontslag van Frank Deen als de ochtendspits-DJ, is nu het middagspits-duo Koen Swijnenberg en Sander Lantinga aan de beurt. Ze moeten al per 16 juni stoppen met hun dagelijkse programma De Koen-Sander Show. Koen en Sander mogen na de zomer nog maar één keer per week samen een programma maken, namelijk op vrijdagen tussen 16 en 19 uur op Radio 538. De heren krijgen apart van elkaar wel een eigen programma. Koen zal op de overige werkdagen van 12 tot 14 uur te horen zijn op 538, Sander van 16 tot 18 uur op Radio Veronica. Het is niet hun eigen keuze. Koen, wij kregen deze mededeling van, we hebben een andere invulling voor het tijdstip waarop jullie nu zitten. Dat zagen we niet aankomen. Ik heb er een paar nachtjes wat minder goed van geslapen. We hebben nog nooit met dit bijltje gehakt, maar je moet het relativeren, het hoort bij het werk wat we doen. Sander schrok er ook wel even van. Je kunt het een plek geven en naar de toekomst kijken of heel erg verzuurd raken. Maar zure DJ's en ex-DJ's hebben we nou eenmaal genoeg in Hilversum. Het is natuurlijk even schakelen en het een plek geven. Het is 16 jaar Koen Sander Show die in afgekalfde vorm verder gaat. Inmiddels heeft ook Koen het een plekje gegeven. Ik heb er nog een tijdje over na zitten denken. De vrijdag is misschien wel de mooiste radiodag die er is. Sander, ja, de mensen hebben dan zin in het weekend. Jo van Egmond, de nieuwslezeres van het programma, is behoorlijk ontdaan. Ik vind het dus gewoon kloten. Sander, het is niet anders, jongens. Het is inderdaad wel jammer, maar we blijven bestaan. Koen, ik ga jou ontzettend missen, Sander. De geruchten dat Koen en Sander moeten stoppen gingen al een tijdje rond. Ze kwamen bij Patrick Kikken vandaan. En hij heeft altijd gelijk, zei Albert Verlinde gisteravond nog in Shownieuws. Koen en Sander hebben 18 jaar lang radio met elkaar gemaakt als duo. Dat blijven ze dus doen, maar dan zoals Sander het noemt in afgekalfde vorm, het is nog niet duidelijk wie de plek van Koen en Sander gaat innemen. Volgens het AD gaat het om Frank Deen.